De sloop van leegstaande en vervallen hierwenten aan de Bosklonen en de Slotstraat in Droegeham is deze week al lang omlet uiteenzet. De bedoeling is dat op hetzelfde plak nijbouw komt. Nevens de inwoners van Droegeham wordt dat heegtierd. Ik denk het wel hartstikke het worden gaat. Wat vonden de Droegehamsters daarvan? Nou, die vonden het al net mooi. Nee, nou, dit is er nou wel mooi vinden dat er nou eindelijk eens een keer wat doen wordt. Je kan wel zien, dit ligt er toch nergens op. Van, dit is geen zicht in ieder geval. Dus wie maar afwachten wat erop komt. En wanneer. Dat is overal verlet van Wennigs. Wat jij ook wel om je heen? Ja, zeker. Wat jij je dan? Nou, hier is een hele grote vraag om huurwenners. Vooral van jeugd? Jeugd, ja, voor alles. Like voor de ouderen meestal. Wils de inwoners van Droegeham het al hier nog maar sjemmatten, gaat het sloopbedrijf uit Kastenbrege restig terug naar het werk dat ze goed in binnen. Slopen. Wij slopen hier 20 wenningen. Hier komt nijbouw in de toekomst. En is dit een drege klus? De verhuis net. We met alles scheiden ter plekke al. Dat het vol mogelijk hergebruikt worden kan. Dus wij hebben verschillende bakken, verschillende afvalstromen. Dus zag je er wat. Maar als zo zit, dan zit het dan net op. Nou, die jongens zijn vrij raap. Dat is Ricardo en die kent het ook goed. Dus dat komt ook weer goed. Ben er hem plat? Daar heb ik geen idee van. Dit gaat al vlot. Ik denk dat het door 3 of 4 weken hier al heel oors ligt. Stichting Woningbouw Achterkaspelen liet in een telefonische reactie weten dat er wel plannen binnen, maar nog geen concrete invulling van de slooplocatie.